come from? Where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe. Geef een applausje, de winnaar van de eerste heat, Jacques Poppen. Mensen, we gaan naar de finale, de final now. Eerst even publieksonderzoek. Dames en heren, moet u eerlijk zeggen, wie denkt dat Jacques Poppen gaat winnen? Die moet het nu laten horen. Ik zou zeggen, heren, go to the start, please. En nu met z'n allen aftellen, Friesland, laat het horen. We beginnen bij 3. I've been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe. Gelijk op. I've been married a long time ago. Optimaal Where did you voorsprong. come from? Where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe. Mensen, we klappen even mee. Allemaal die handjes op elkaar. En dan klappen, dat kan iets harder. Jacques aan de leiding, mensen. En moedigen ze aan, de laatste meters, dames en heren. Daar geeft Ockema nog even ruimte. En daar is de winnaar, Jacques Poppen. Geweldige strijd en Stal Ockema maakt het karwei nog even netjes af, dames en heren. We gaan opstellen voor de prijsuitreiking. Mooie statiedeken als ereprijs en ze krijgen allemaal een herinneringslint aangehangen. Daar het moment dat voorzitter Kees Rosemond de deken gaat uitreiken aan de winnaar Jacques Poppen. Super gereden. Straatplek de voorsprong op de nummer 2 in de finale. Dat ging loei en loeihard, maar toch gecontroleerd. Dames en heren, kampioenen in de herenklasse, kampioenen in de rubriek gereden door dames. Hier met Benen, Benen de zoon van Vetsen, Tjitske van Sloten, Bauma. En dat applaus mag best wat harder voor de kampioen 2011. Prachtige presentatie en kijk, dames en heren, wat voor bewegingen midden in het winterseizoen Benen nog laat zien. Benen van Vetsen, gefokt bij Horst Steenbeek in Tegelingshoort. Gereden naar het kampioenschap, 2 kampioenschappen in 2011 door Tjitske van Sloten, Bauma. Hier is Benen. En daar komt binnen de Hippiade kampioenen van 2011, gereden door dames Willem E.,
En Willem E is een zoon van Ulke, gefokt door J&W Eppinga in Sondel. De heer Van Duin in Katwijk-Tijgenaar. Jannie van Duin presenteert Willem E. Het was een prachtige dag op de Hippiade. Trouwens een dag waar we nog meer publiek kunnen gebruiken. Volgend jaar ga daar eens naartoe. Stoere verschijning, dames en heren. Nu even in de Galoppade. Maar wat liet hij zich zien in Ermelo? De kampioen Willem E. De laatste in dit eerste blok kampioenen is de Hippiade kampioen 2011 bij de spannen. Het span van Peter van Venen uit Oosterwolde. De paarden Lieke O en Itse van het Veenenhof. Lieke stamt van Leffert en Itse van Heinze. Gaan ze binnenvragen. Hippiade kampioen 2011. Ontvangen met een applaus Peter van Venen. Het span, dames en heren, maakte indruk op de Hippiade in Ermelo. De kampioenschappen van de Koninklijke Nederlandse Hippische Sportfederatie. Het was een wel wat regenachtige dag. En ik zei het, een dag die meer publiek kan gebruiken. Gaat u daar volgend jaar of dit jaar eens naartoe? Het span blijft mooi bewegen. Eenheid in statuur. U ziet het, een echt span. De paarden die Hippiade kampioen werden. Lieke O, Itse van Veenhof. En nog één keer dan op elkaar voor Peter van Venen. Dames en heren, we laten de paarden even op adem komen. En we gaan zo dadelijk overkampen. Laat ze maar even tot rust komen. Want het is warm hier in de hal. Maar we gaan overrijden met 4 aanspanningen. En daar komen ze, de finalisten bij het overkampen. We gaan genieten van Christian P.J. hier met Udo de Haan. In de finale Echtbedina Sciardo, Suzanne Bouwman. Onder nummer 28 Jan van der Hugten, Margita Alga. En de nummer 15 heeft wat materiaalpech. Gaat dat nog lukken? Harm die... Ja, pech nummer 15 blijft staan. Leidselsgebod, oh, pak nog net aan. Dan zien we ze op de linkerhand. 15 was te laat, helaas. Tjitske, het is niet anders. 15 opstellen op de 4e plaats. Dus 15 had pech, materiaalpech, 4e plaats. Dames en heren, dan gaat het tussen deze 3. Wie gaat de wedstrijd winnen? Kijk nog een keer goed, kijk nog een keer mee. En geef het aan door middel van uw applaus wie uw favoriet is. Opstellen. 148. 307 28. Ja, het was spannend, dames en heren, bij het overkampen. De jury heeft besloten op de eerste plaats. En hij verdient de extra prijs van Pavo. Die kan hij straks bij de Pavo-stand ophalen. Op de eerste plaats, dames en heren, Udo de Haan en Christian P.J. Bravo! Gert van der Hof, daar komt hij binnen, dames en heren. Ontvang hem met een applausje. Braaf. Goedenavond. Hi, kom. Ik zal hem een klein beetje uitleg geven hoe ik een paardensalland maak. Ik heb geen bit in, een touw om mijn neus. En daar is de stuur en de rem mee. En bij vaak paarden vriezen, dan zeggen ze bokken niet veel. Ik heb paarden gehad, ze bokken niet echt, maar wel rennen. Dus
is goed dat je de goede handrem op hebt. Dat je goed kunt tegenhouden. Hij is wel loperig. Kom, voorwaarts. Oh, braaf. In mijn front. Oh. En wel sneller. En je hebt ook Ferrari, dus dat zegt wat. Hè? Oh, braaf. Een beetje aan de omgeving wennen. En lekker ontspannen. Nu staat het los. Even naar voren en achter. Mijn broer is heel belangrijk. Dat is mijn redder uit Noord, dus wat er gebeurt, hij staat voor mij. En dat is heel belangrijk, een goede helper. Eén klein naar voren toe, één keer naar voren toe. Kom maar, braaf, één keer naar voren. Eén langs de kant. Oh, hier. Eén langs de kant. Oh. Oh. Braaf, kom maar. Hoeken. Hey, oh, gezellig hier, hè? Hey, kom. Oké, zadeltje erop. Zadel. Ho. Hier is een mooi plekje voor. Ja, hij is wel dicht bij jullie. Ja. Maar goed, proberen we even. Zadel. Laat eerst ruiken. We gaan niet zadel gelijk bom op de rug gooien. We laten eerst zadel ruiken, wat hij op de rug krijgt. En kijk ook hoe die karakter is. Aan paarden die gelijk achteruit lopen, dan weet je dat het iets een angstig beest is. Dus hij ruikt erin, is wel brutaal. Dat bedoel ik nou. Ho, sta, duidelijk wezen, ho. Zadel leggen we tegen de rug aan, tegen de buik aan. En schuiven tegen het lichaam omhoog. Oké. En ik heb nu een touwtje vast aan het zadel. Als het nu wegspringt, kan ik het zadel vasthouden. Hier. Oh, ik zie het nu vasthouden. Dat de zadel op de rug blijft zitten. Ho. Dat. Single. Ho, braaf. Hij heeft wel gespannen, hij vindt het hier interessant hier. Ho, braaf. Ho. Braaf. Zadel niet te ver naar voren, Bert. Even heel weinig schoft. Dan is het teken als je het zadel te ver naar voren hebt en je gaat wel een keer met de hoofd eruit, dan lig ik op de nek. En dan ben ik een schietstoel. Dus niet te ver naar voren. Ho, zingen langer, hè? Ja, zingen langer. Ho. Ho, hengst. Ho, Ferrari. Ho, braaf. Ho, braaf. Spannend, mensen. Een Ferrari kan snel zijn. Ho. Braaf. Hè? Braaf is het. Braaf. Oh, pas op. Begint nu al. Pas op. Oh. Klaar die kant? Nog niet? Niet klaar? Probeer altijd rust in te houden. Wat er gebeurt, blijf altijd rustig, een jong paard. Als zal je op de kop gaan staan, blijf rustig. Altijd blijven ademen, kijk naar de ogen, kijk naar de oren, kijk naar de spieren van de nek. Goed, dit past. Oké. Nou is heel belangrijk, nu pakken we de stoot vast van de singel. Zie je nog van die spanning? Dus mijn broer heeft de zadel nu vast. Dus nu kan ik mijn zadel ophouden. Maar nu kan het probleem. Hey, joh, de meeste paarden, volle rijpaarden, die de eerste keer zadel op de rug krijgen, die zingen hem aan. En hij staat spanning, kan ontploffen. Dus dit is wel iets spanning in de nek. Maar hij kijkt wel om zich heen. Dus ik denk niet dat hij bokken gaat, maar. Ho. Ho, braaf. Ho. Spanning, oh iets. Bert. Heb iets spanning. Ho, braaf. De ogen staan iets strak. Oké. Braaf is hij. Dus goed, hè? Hij ontspant zich. Ken je dat ding? Zadel even op. Zadel niet te los, niet te strak, maar wel goed strak mogelijk dat het zadel niet onder de buikkant van de lies kan krijgen. Oké. Naar voren. Nu is een spannend moment, wat gaat hij doen? Gaat hij rennen of gaat hij bokken? Of hij doet helemaal niks. Maar, even kijken of hij doet. Ho, papa. Ho, spanning. Ho, rug strak. Even aan de kant op. Aan de kant op. Ho. Oké. Ho. Oh, ik kan het bokken nog. Hij bokt, jongens. Oh. Oh, jongens. Valt mee, Gert. Stap er maar op, joh. Maar. Even voor doen. Maar het is niet echt bokken, hè? Bokken Nee. is een rodeo, maar dat valt nog een beetje mee. Ik ben nog niet bang. Dat scheelt al. Ik durf erop te zitten.
Het ziet er wel een beetje wit uit, mensen. Kom, kom, voorwaarts. Brrr, een keer voorwaarts. Kom, kom, tjak, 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 tjak. Goed zo, braaf. Oh, ik heb het. Hij laat ze los nu in het lichaam, kun je zien aan de oren, aan de staart, aan de rug. Hij laat ze los in het lichaam bewegen. Een paard wat spanning heeft. Oh, hier blijven. Dan heb je, houd je lichaam strak en kun je aan de rug zien. Dat is net een plank. Dat beweegt niet. Dus nu, kun je zien, is hij allemaal los. Hij beweegt dus, achter de zadel. Beweegt mooi, dat hobbelt mooi. Zie je, dat is mooi ontspannen. Kom ik naar voren toe. Naar voren toe. Kom één keer strakker daar. Oh. Oké. Ik ga ook een kuurtje muziek doen, denk ik. Of niet? Ik heb aan Linda al gevraagd, wil je na mij ook zitten gaan en mijn kuurtje doen? Maar de wol zei ik niet. Hij lijkt me nog niet verstandig. Ik zeg dat het braaf is, dan is hij braaf. Oh, tegen bed. Bed tegenhouden. Bed, tegen. Een Ferrari hou je niet zo tegen. Oké. Naar voren toe, een keer naar voren bed, spanning. Als je nu aangesingeld hebt, laat altijd een paard naar voren. Want hij heeft nieuwe spanning op de singel. Oké. Nou, hou de kopjes vast. Ik weet niet welke kant op gaat. Oh, braaf. Oh, braaf. Zwipje. Oh. Nou mensen, nu gaat het rustig dan aan. gebeuren. Oké. Even rustig gaan doen eerst. Hij is iets afgeleid. Hij heeft geen aandacht bij mij nog. Oké. Nu is het spannend moment. Alsjeblieft, hoofd stil. Opstijgen. Voet op de singel. Niet tegelijk in de zij prikken. Weer de tenen op de singel zetten. En dan recht omhoog. Recht omhoog. Wachten. Hij heeft nu spanning. Niet gaan zitten. Niet gaan zitten. Niet gaan zitten en kan eraf weer. Zie je? Maar anders, als je zit had ik al. Ja, dat kan ook gezeten. Ik weet niet, maar ging wel hard. Nog een keer opnieuw. Nu een paar keer. Tot je Poging ontspant. 2. Omhoog. Wordt al beter. Zie je? Hij blijft staan. Oh, braaf. Wachten, hè. Oortjes naar voren toe. Ik denk, nog niet. Ik wil net zitten gaan, maar net. Hij zit. Zaal scheef. Ik zit, jongens. Maar ha, is klaar. Spanning eraf. Kom. Nog sturen weer? Nee. Hey, bed. Hallo. Bed zit hier. Voor het bed. Kom. Bed bij blijven. Voor en toe. Achter de bak. Oké. Nou. Nu moet ik weer naar sturen leren. Is wel een beetje eigenwijs. Maar hij gaat niet op de loop. Nog niet. Van mij. Ja. Hey. Stoer hoor. Oh, zeg zo, Friesen zijn mak. Nou kun je zien, Friesen zijn echt mak. Ik heb een andere clinics gegeven. Kom, naar front. En per paard is belangrijk, basis, om voorwaarts te houden. Dat is de basisgangen. En als ik zeg linksaf gaat, probeer ook linksaf te gaan. Ik wil nu rechtsaf, probeer ook rechtsaf te gaan. Handen laag. Zo, volte. Zo, volte. Volte. Nee, rechtsaf. Hij is wel sterk. Zeg zo. Friesen is wel braaf, maar hij is sterk. Oké, maar ik heb er geen bit in. Dus als je nu een bit had, kun je man niks houden. Nu kan ik gewoon een keer linksaf. Kom, linksaf. Ja, hij snapt het. Nog een keer een kleine volte. Kom, nog een kleine volte. Rechtsom, kleine volte. Hij is... Nee, kleine volte. Nou, dat is bijna een grote volte. Oké, nu uitstrekken eraf. Kom. Kom. Ik zal Nou, pure mensen, muziek doen. Kijk, hem Tjak, bewegen. tjak, tjak, tjak. Ferrari. Oh, die golperen. Niet golperen, niet golperen. Niet golperen. Val mee. Gewoon linksom. Hallo. Kom. Bed. Bed. Bed, waar ben je?
Bert. Kom, even Kom op, zitten. Bert. Bert is belangrijk, hè? Christine. Zie? Bert, blijf even, joh. Bert is de benzine van de Ferrari. Zie Kom je? op, Bert. Mijn broer is heel belangrijk, Christine. Oh. Hij weet goed wat de uitgang is. Rechtsom, kom. Ik wil rechtsom. Ik wil rechtsom. Dus kom. Oké, naar voren. Oké. Eén keer halveren nog. Oh. Linksom. Linksom. Kom linksom. Goed. Zo. Zie je, dit is de basis van sturen. Nu rechtsom weer. Ik wil gaan in wat ik wil hebben. Nu linksom weer. Buitenbeen erbij. Zo. En gelop. Goeie hop, springbaar. Hoppa. Oh, rem op. Oh. Ah, dit valt mee hoor. Oké. Even stappen. Stappen. Oh. Stap. Oh. Dit is een beetje basisgangen. Voorwaarts afdwingen, welke kant ook wel. Stap is stap. Oh, stappen. Stap, dus stappen. Halt. Duidelijk wezen wat hij wil. Oeh, een keer warm. Afstappen. Eerst de voet uit de beugel, een keer een beetje zwaaien. Zo'n paarden. Vol rijpaarden. Als je zo'n voet uit de beugel doet, sla ze naar de voet. Dan weet je, als je afspringt, kans er 1 op 10 dat je een klap krijgt. Dus zorg dat je met afstappen. Oh. Naar voren afspringt. Zo. Sta niet in de draaisteken van achterbeen. Oké, één keer opstijgen. Ho, sta. Sta. Ho. Ho, sta. Sta. Braaf. Braaf. Ho. Oké, ho, zo is je braaf. Stap. Stap. Ho, stap. Stap. Nee, nee. Echt een hengst, hè? Mannelijk gedrag, hè? Ho, ho. Nou, dat was een klein beetje uitleg hoe ik nu een paardzaal maak. Dus ja. In poepen. Dat er ook bij. Okay. Mannelijk Stap. gedrag. Oké. Oh, één keer niks om nog draven, het is klaar. Kom. Oh, niet lang, als je een paard doen. Thuis doe ik vaak eerst dat 10, 20 minuten. Goed is stoppen. En dan langzaam opbouwen. Als zo'n paard al een uur gaat rijden, dan denk je ook, ja, wat ben ik aan begonnen? Dus je moet wel plezier houden in het werk. Nee, recht hoor. Ik wil recht uit, achteruit. Kom. Recht achteruit. Recht. Recht, kom. Oké, super. Dit is braaf. Oh. Zie, maar ik heb geen bit. Als ik nu een bit had, dan zit ik vol in de mond. Nu kan ik gewoon een keer zo stilzetten. Zie, rem op. En nou 2 keer, 3 keer zo'n met de halsterij. En doe ik bitten. Dan kent hij de halthouder en sturen al. Dan trek ik niet zo in de mond. En dan vaak een Friese die heeft een vluchtgedrag. En gaat hard, dan trek ik alleen maar in de mond. Dan ga je nou harder. Dus nu kan ik gewoon op een neus halt houden. Oké. Bedankt. Oh. Nee, niet hard. Oh. Bijzonder knap, dames en heren, wat Gert hier laat zien. En ik heb toch Daaruit? gemerkt dat het paard het helemaal snapt. We danken de eigenaar, Rudy Rienstra. Kom. Dat is de eigenaar van Bert, deze Bert. Ferrari. Bert, Ferrari gaat- van de terpen van Oh. Norbert Abel Oh. Melle. Sta. Moedermodel, dan Oh. een stermerrie, weer een Oh, hè? modelmerrie en dan model preferent. Afstijgen. Kijk, Maar afstaan. afstijgen, Kom. alles kan. Kom. Heel bijzonder, Oh. dames en heren. Ho. Hier. In een paar minuten Oh. tijd. Ho. Zadel op. Ho. Afzadelen. Ho. Sta. Duidelijk wezen. Dat is ook heel belangrijk. Afzadelen, sta blijven. Ho. Ho. Sta. Sta. Niet drammen. Ho. Sta is sta. Ho. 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 Braaf. Hé, sta. Ho. Braaf. Sta. Stil. Oké. Nou, kom maar. Mensen, Oh. hij volgt Kom. Gert Kom. op commando. Kom. Is dit mooi of is dit Oh. niet mooi? Gert Oh. van der Hof uit Slagharen. Presentatie dressuurkampioenen, de nationale kampioenen 2011.
kampioen in de klasse B. Tjitske van de Echtbedienhoven met Zale Visser. Tjitske is een aankomeling van Dries, kampioen klasse B. Wat een bewegingen bij Tjitske van de Echtbedienhoven. Vader Dries, gereden door Zale Visser. Simply the best. We gaan naar de kampioen van de L2 dressuur. En hier is, dames en heren, Esther Liano. Ze rijdt Tabe van Kukherne. Vader Andries, kampioen L2 dressuur. Simply the best in de L2 dressuur. Tabe van Kukherne. Vader Andries met top Amazone Esther Liano. We gaan naar de kampioen M1 dressuur. Gereden door Ikje Baron. Dus hier Renske U. En de vader is Beert. Kampioen M1 Renske U. Wat een bewegingen, dames en heren, bij de kampioenen M1 dressuur. Renske U met Ikje Baron. Timon is er vandaag even niet met Peter Spaan, maar dat was de kampioen in de M2. We hebben ook niet gezien Zorn van Tjerkgaast. De hengst hebben we gisteren wel in de kooi gezien. Maar die werd gereden door Jolanda Schreuder en die had 2 kampioenschappen in 2011. Maar eerst gaan we door met de Z1 kampioen Petrus IB. Vader Heinze met Harmina Halberda. Wat een prachtige presentatie. Kampioen Z1 dressuur, Petrus LB, vader Heinze. Simply the best. En Jolanda Schreuder was 2 keer Simply the best. Naast het L1 kampioenschap met Zorn won ze de Z2 met Jesse R. De vader Brandes, hier is Jolanda Schreuder.
Simply de Best, Jolanda Schreuder, kampioene L1 met Zorgen van Jelle Gaast en met Jesse R. Z2 kampioen in 2011. De Lintendames komen alweer naar voren.
kippenvelmomenten, dames en heren. Met de Europees kampioenen bij de dressuur Adelinde Cornelissen en Hartse 425. En dan die fantastische stem van Falco Luno. Geef ze nog een daverend applaus. Speciaal voor vanavond geschreven. Dit lied van Falco en zijn nieuwe album komt uit in april. Dames en heren, wij zetten de muziek achter. Geef ze nog een keer een geweldig applaus. Adelinde Cornelissen, helemaal verzot nu op het Friese paard met Hartse. Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, though I believe. I know I can count on me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Adelinde Cornelissen. En we gaan door. De finale van de tuigrubriek afstammelingen van de hengst Beert 411 en Ulke 388. Ja, na de huldiging paard van het jaar die ook van Ulke was. Nog eens weer 3 Ulke nakomelingen in deze finale. Sterren van die kaart met Gordsen Wester onder nummer 1. Willem met Berry Kulk. Willem van Ulke. Daarnaast Sale Visser. Hij heeft de druk op zijn verjaardag. Rijdt Marit van die kaart van Ulke. En Henk Hammers presenteert de beertnakomeling Riemer van de Egberdinahoeve. Henk Hammers in plaats van Suzanne Bouwman. Nou, de finale mensen. Wie gaat er winnen? Nog meer succes voor Ulke. Net al Annegje van Bokkum als paard van het jaar. Annegje ook van Ulke. Finale is begonnen. Kijk naar de bewegingen, dames en heren. Kijk naar het front, het mooie statuur van het Friese paard. Welke toont de beste bewegingen in deze finale. Mooie strijd met 4 geweldige paarden in deze finale. Rechtsom hebben we ze gezien. En ringmeester de heer Van der Meulen staat alweer op zijn plaats. Dan komen ze linksom nog 1 keer voorbij en gaat de jury beslissen. Wellicht kunt
kunt u een handje helpen door aan te geven welk u de beste vindt. Gortse, gaat het goed? Ja, gaat goed. Nou mensen, wie is de favoriet vanavond? Opstellen. 136. 307. 1. 151. Dames en heren, ik kan u zeggen, het is nog niet definitief hoor. Als u niet denkt, de uitslag is nu al bekend. Even die paarden diep laten ademhalen. Gortse die kijkt even of er te veel schade is om over te rijden. Gaat goed? Lukt niet? 2 paarden gaan overkampen, dames en heren. Maakt niet uit voor Gortse. Nou, de heerronde doen we straks. Dan kijken we wel of Gortse daarmee vooruit kan. We gaan overrijden met 2 aanspanningen, dames en heren. Het gaat tussen Willem, de nummer 136... en de nummer 307, Riemer van de Echtbedienhoven. 1 keer rechtsom, 1 keer linksom. Gaat uw gang. Nou mensen. Klap even mee met z'n allen. Mensen op de loge, jullie zijn zo stil. Laten we eens horen, die handen op elkaar. De laatste presentatie. Wie wordt de winnaar? De winnaar definitief. Een applaus voor 136 Willem. Dan 307. We gaan prijs uittrekken. Spannende finale, dames en heren. 2 paarden nog 1 keer tegen elkaar. De Ulke nakomeling Willem en de Beert nakomeling Riemer van de Echtbedienhoven. Ja, meneer Willem, dat is de allerbeste vanavond, mensen. Het oranje lint de eerste plaats voor Willem met Berry Kuluk.
dreamed a dream in time gone by, when hope was high and life worth living. I dreamed that love would never die. I prayed that God would be forgiving. Then I was young and unafraid, and dreams were made and used and wasted. There was no ransom to be paid, no song unsung, no wine untasted. But the tigers come at night, with their voices soft as thunder, as they tear your hope apart, as they turn your dreams to shame. And still I dream she'll come to me, that we will live the years together. But there are dreams that cannot be, and there are storms we cannot weather. I had a dream my life would be so different from this hell I'm living, so different now from what it seemed. Now life is killed, the dream A Voice Like an Angel, live gezongen. Dames en heren, Sari van Delden en Marten Hendrik. Verder zag u Christella Majeur met Ilke Vaarbrunting, Arjen Suzanne Bouwman, Minne van der Bedienhoven en Ingeborg Klooster met Hoppe van de Demro-Stevels. Nog een keer met z'n allen, Friesland. Wat een stem, Sari van Delden. En kijk die vier, stoer met z'n allen naast elkaar. Dames en heren, zullen we nog één keer gaan staan? Het slot van deze showavond. Geef ze een ovatie. We maken de uitgang vrij. Wat een avond, dames en heren, in de hoofdrol het Vriespark.